Colossense 3. Colossians 3 in Dutch. Indien gij dan met Christus opgewekt ziet, zo zoekt de denken die boven zien waar Christus is, zittend aan de rechterhand Gods. Berenkt de denken die boven zien, niet die op de aard zien. Want gij ziet gestorven en uw leven is met Christus weggekomen in God. Wanneer nu Christus zal openbaar zien, die ons leven is, dan zult ook gij met hem openbaar worden in heerlijkheid. Doet dan uw leden, die op de aard zien, namelijk horeri, onrenigheid, schandelijk bewekking, kwaad bekeerlijkheid, in de gerikheid, welk is afgodendienst, om welk de toorn gods komt over de kinderen der ongehoorzaamheid, in de welk ook hij eertijds hebt gewandeld, toen hij in dezelfde liefde. Maar nu legt ook hij dit als af, namelijk gramschap, toornigheid, kwaadheid, lastering, wil spreken goed uw mond. Liet niet teken elkender, de wil gij goed gedaan, hebt den ouden mens met zien werken. En anke dan hebt den nieuwen mens, die vernieuwd wordt tot kennis, naar het evenbeeld des kennen, die hem geschapen heeft. Waren niet is Griek en Jood, besnedenis in boerigheid, barbar in skit, dienstnecht in brie, maar Christus is als en in allen. Zo doet dan aan, als goed verkorenen Gods heiligen in beminden, de innerlijk bewekkingen der barmhartigheid, goedertierenheid, uitmoedigheid, zachtmoedigheid, langmoedigheid, verdrakend elkander, in verkevend de een den anderen. Zo iemand teken iemand en ik kwak heeft, gelijkevis als Christus u verkeven heeft, doet ook gij elzo. In boven dit als doet aan de liefd, de welk is de band der volmachtigheid, volmachtigheid. In de vrede God heers in uw harten, tot welken gij ook geroepen ziet in een lichaam. En wees dankbaar. Het woord van Christus woon rijkelijk in u. In al wie zijt, leert in Vermont
Elkander, met samen in lofzanken. In gestelijk lideren. Zinken. Den hier met ankenamheid in uw hart. In al wat gij doet met woorden of met werken. Doet het als in de naam van de Heer Jezus, dankend God in de ware door hem. Gij vrouwen, ziet uw eiken, mannen onderdanig, gelijk het betaamt in den Heer. Gij mannen, hebt uw vrouwen lief, in woord niet verbieter teken haar. Gij kinderen, ziet uw ouderen, gehoorzaam in alles, want dat is de Heer, welbehagelijk. Gij vaders, terkt uw kinderen niet, opdat ze niet moedeloos worden. Gij dienstknechten, ziet in alles gehoorzaam uw Heeren, naar het blies, niet met okendiensten als mensenbehakkers, maar met een woedigheid des harten, vriezend God. In al wat gij doet, doet dat van hart als den hier in niet den mensen. Wetend, gaat gij van den hier zoet ontwanken de verkelding, der erfenis. Want gij dient de Heer Christus. Maar die onrecht doet, die zal het onrecht dragen. Dat hij gedaan heeft, in er is geen aanmerking des persoons.